Hallo daar en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Madelief.explores. Ik ben vandaag op, ik heb geen idee hoe ik dit uitspreekt, Rødøyløva, Rødøy. Ik ga het even in beeld zetten. Ik ga vandaag de berg hier beklimmen. Best wel spannend, want ik ben in het buitenland, ik ben in mijn eentje. Maar het schijnt als je bovenop komt dat je echt een prachtig mooi uitzicht hebt over de zee. En alle eilandjes die eromheen liggen. Dus we gaan het gewoon doen. Ik ben zwaar bepakt met mijn drone en mijn camera gear. Ik heb wel wat eten bij me. Verder heb ik dit keer geen rugzak. Ik weet niet waarom ik die niet heb meegenomen. Maar goed, we moeten het er maar mee doen. Het is echt blafheet. Het wordt vandaag zo'n 22 graden. Ik ben veel te warm gekleed. Maar goed, ik ga jullie meenemen op mijn avontuur. Dus let's go. Volgens de locals de mooiste trail om te bewandelen hier in de omgeving. En eventjes ter informatie, de berg die ik ga beklimmen is een eiland bij Noorwegen, bij de camping waar we zitten. Midden op het fjord. Ze hebben hier door middel van hulp van vrijwilligers hebben ze dus een trap aangelegd naar de bovenkant van de berg, zodat het makkelijker begaanbaar is. Ik geloof dat er echt iets van 1000 vrijwilligers hebben meegeholpen. Je spreekt het dus uit als Rødøy en de berg zelf als Rødøyløva. De hike duurt niet lang, het is ook niet hoog, om en nabij 500 hoogtemeters. Maar door de steile trappen is het echt wel een pittige hike, maar het is zeker weten de moeite waard. Dit is echt een stuk zwaarder dan ik had gedacht. Ik doe gewoon elke 10-20 treden moet ik even een pauze nemen. En ik ben best wel wat gewend, maar dit gaat echt zo omhoog. Oké, en door. En ik heb veel uitzichten gezien in mijn leven. Ook veel vanaf een berg. Maar ik denk dat dit echt de meest insane uitzicht is wat ik ooit heb gezien. En zonder er te veel over te zeggen, ga ik het jullie gewoon laten zien. Aanschouw.